First, I will speak English, then French, and then Dutch. This time I will speak about the booklet Façadeklasser, which means painter of facades, and is about some 20 paintings by Clément Jacques Vossen, which will be discussed in detail in a neutral art historical fashion. Because the most particular thing about the work of Clément Jacques Vossen is that there is a premeditated content. There are ideas, there are symbols, but there are also painterly jokes, tricks, interventions. Like, for example, the hollow hand, the fact that the grass here is painted over the frame, the bronze frame of the painting, the hollow eyes of the character, eyes that spring from the background. The different textures, like the background, which is constituted of several layers of diluted Chinese ink. This painting started when the most recent war between Israel and Hamas ignited. It shows the desperation of the artist. He has an aim on the forehead, who is supposed to take a stance. On his right shoulder we see the American flag, on the left one the European flag. We see the symbols of the Dutch and French-speaking people of Belgium, the lion and the rooster falling in love. We see the tartan trousers that refer to his Scottish ancestors. In this case, the tartan has the Palestinian colors. If we compare this painting to the previous one, we will see Saint George that made a pact with the dragon in the shape of a Viking ship. These parts come from the background. The background in itself consists of some layers of diluted Chinese ink and then layers of diluted green acrylic paint. And in the end, he added undiluted green paint, and this is what creates the illusion of light. The bright green spots are just purer green on top of the black background and some thin layers of green. Here we see parts of the background being used for the armory. These are symbols of the city of Milan, because a dragon or Saint George is implicated. For example, here we see a casket with dark eyes, because the casket is hollow, we cannot see the background through it. And if we look at the previous painting, it's a painting about the artist falling in love suddenly. The butterfly refers to this. We see similar elements here coming from the background. Here we see a Venetian mask, or
maybe it's a mask coming from an insert painting, I don't remember. Here the eyes are hollow again, revealing the background. The frame is complete, but the horn of the unicorn comes in front of the frame. This part comes from a Walter Swennen painting, the lighthouse that is looking. It's not a literal quotation, but it comes from there. So the book contains, it's in Dutch, unfortunately, but there was not enough space for all the languages. There is an introduction in English, French, and Dutch. Yeah. And then the description itself of the paintings. Is in Dutch. The singer Jacques Brel. The painter and his brother Theo. He has a brother that's called Theo, which is very fortunate. You see the play with the feet of the chair that come in front of the frame, but the foot of the table is sitting on it. There are always painterly interventions. The empty heart. And each text describes minutely, actually, the chronology of the painting. Which part came first, which came next. Here is a different treatment of the frame. There is always a variation. This is based on a woodcut by Bruegel. How did he make this shadow, for example? Why does he make it? Of course, to create a suggestion of volume. The hand coming from the background. Ce petit bouquin qui compte 64 pages est dédié à une vingtaine de tableaux ou de peintures de Clément-Jacques Vossen, peintre brabançon, belge. Ce tableau est basé sur une image d'un film avec Catherine Deneuve. Portant une peau d'âne. Son pied dépasse le cadre ici. Et chaque texte, malheureusement publié en néerlandais, parce que je n'avais pas assez de place pour les 3 langues, il y a une introduction en français au début du livre. Le texte est chaque fois une description de la chronologie du tableau et explique un peu les matières utilisées, les textures créées, et ici par exemple les yeux noirs du crâne. Le fond du tableau ne transperce pas ici parce que le crâne est creux. Ici, on voit que les yeux et le corps du cheval viennent du fond du cheval ou l'unicorne, mon seul désir, le cœur creux. Il y a des milliers de choses à dire que je ne dirai pas maintenant.
Mais en général, ce que j'ai essayé de décrire, c'est que Clément est en même temps un peintre qui parle de thèmes, de sujets. Il y a un contenu dans ces tableaux, il y a des symboles, il y a des références. Et c'est un peintre. Il peint, ici le bleu du fond, une référence à un tableau de Walter Swanen, un masque avec des yeux qui font transpercer le fond, une ombre sans doute créée avec de l'encre de Chine diluée. Le cadre complet, sauf que la corne dépasse le cadre là. Ici, un Saint-Georges qui s'est lié d'amitié avec le dragon pour sauver la princesse. Le fond, un casque aux yeux noirs, parce que le casque est creux, cadre en bronze, presque complet par là, et ici, la queue dépasse. Il y a plusieurs symboles, un drapeau milanais, un renard à trois queues qui représente Clément et ses deux frères, un symbole belge, Schelpen, j'ai oublié le nom en français, des écailles peut-être. Le jaune sur jaune est une faute héraldique, il a raconté. Ce tableau-ci peint au début de la guerre récente entre l'Israël et Hamas, des yeux creux, un point de mire sur le front parce que l'artiste doit prendre position, ses oreilles sont rouges parce qu'il est irrité, il a des épaules américaines et européennes, une main creuse, une autre main creuse, un pantalon en tartan, le tartan symbolisant l'indépendance, ici dans les couleurs palestiniennes. Un fond en encre de Chine, plusieurs couches d'encre de Chine diluée, créée entre autres cette illusion d'un nuage, non, de la fumée, je veux dire. Voilà encore une fois les mots, j'ai oublié, vuurtoren, phare peut-être. Les écailles, si on dit écailles, je ne sais pas. Le noir et le jaune, créant l'illusion d'un verre, je pense. Le phare. Un nez qui fait référence à Brotars. Et une coiffure provenant et les yeux provenant du fond. Gainsbourg et l'éléphant rose de la chanson sur le délirium. Un autre portrait de l'artiste en tant que chevalier, guerrier.
Dus het meest opvallende of specifieke aan het werk van Clément-Jacques Vossen is dat hij vertrekt van autobiografische elementen, anekdotes, symbolen, verwijzingen. Dat zijn schilderijen altijd vertrekken van een verhaal, van een situatie, van de plek waar ze getoond zullen worden. En die plekken geven aanleiding tot het gebruik van bepaalde wapenschilden of heraldische kleuren. Als zijn werk in Mechelen zal tonen, dan zal je Mechelse kleuren zien. Dit ziet er een Brusselse Sint-Joris uit. Voor je Brel, Jacques Brel, lege handen. Hoe heet het, die marine symbolen, die vlaggen waarmee je kan communiceren op zee. Maar tegelijk, zoals hier deze schaduw, bijvoorbeeld hier ook deze schaduw, zijn er terugkerende variaties op bepaalde grappen, zoals hier de persoon die gevangen zit in een rooster, in een raster, maar er dan toch al langzaam uitbreekt. Dus wel met de verschillende texturen van Oost-Indische inkt en acryl. Het gebruik van gedeelten van de achtergrond in de voorstelling. Dit is de kunstenaar en zijn broer Theo. Gelukkig heeft hij een broer die Theo heet. Het boekje zelf heeft een inleiding in het Engels, het Frans en het Nederlands, maar is verder gesteld in het Nederlands. Ik had niet genoeg ruimte om het ook te vertalen. Hier, de stoel gaat voorbij de lijst hier. De tafel rust op de lijst. Een stukje oude achtergrond dat overgebleven is. Een bril die vermoedelijk, brillenglazen die vermoedelijk ook uit een grijze achtergrond komen, die overgebleven zijn. Symbolen, leeuwen, hanen. Het conflict dat hij ervaart als telg van een Franstalige familie, die eigenlijk Vlaming is geworden door naar een Vlaamse school te gaan. Zijn lege hart, zijn lege ogen, die uit de achtergrond komen. Schilderij dat onder andere vertrekt van het idee dat Romeinse keizers in profiel werden afgebeeld op munten. Een wilde man op basis van een houtsnede van Breugel. Het gezicht en de handen komen uit de achtergrond. Schaduw van Oost-Indische inkt, verdunde Oost-Indische inkt, die een soort plaats en ruimte geeft aan de figuur. Catherine Deneuve in ezelsvel. Voetjes komen voorbij de lijst. Een volksfiguur uit Brussel. Ja, de gekke kunstenaar. Monsieur Désir. Het volledige kleed van het paard dat uit de achtergrond komt. Tartan die verwijst naar de familie en voor Clément ook verwijst naar onafhankelijkheid. Een schedel met hartvormige zwarte ogen. Gekken en zotte narren. De prinses, le secret de la licorne, een vuurtoren die kijkt, de verwijzing
verwijzing naar een schilderij van Walter Svenne. Schaduw, een masker, Venetiaans masker, komt misschien uit een schilderij van Ensor, dat weet ik niet. En dan zou het zijn omdat dit werk gemaakt is voor een galerie in Oostende. En toen gaat dit werk als een schilderij in Mechelen zal getoond worden, dan zal hij Mechelse kleuren gebruiken. Een helm met hartvormige ogen. Een vos met 3 staarten, die verwijst naar Clément en zijn 2 broers. 3 schelpjes in de Belgische kleuren. Waarbij hij zegt, geel op geel is een heraldische fout. Uitgespaard ankertje. Een schilderij tenslotte. Dat is gemaakt naar aanleiding van het uitbarsten van de huidige Israëlisch-Palestijnse oorlog, wou ik zeggen, maar ik zou zeggen de oorlog tussen Israël en Hamas. De holle ogen, het vizier op het voorhoofd van, of het doel, de roos op het voorhoofd van de kunstenaar, omdat hij stelling moet nemen. Zijn gebroken hart en gulden vlies. Opnieuw een vos, een verliefde haan, een leeuw. Een tartan in de Palestijnse kleuren. Grasachtige achtergrond die over de lijst geschilderd is. Een boekje dus. Het kapsel komt uit de achtergrond en de ogen. Neus verwijst allicht naar een foto van Marcel Broodtaars. Reflectie op de schoen, ook uit de achtergrond. Oorspronkelijke mislukte tekeningen die worden gearceerd, doorstreept, maar niet verwijderd. Gainsbourg en zijn delirium. Een beschrijving van 20 schilderijen.